8,5 jaar dat we dit programma maken al veel meegemaakt. Maar zeg nou zelf, dit is toch geen ANWB-auto? En toch werden we net stonden gehouden door een mevrouw die met het vingertje zo zoot. En toen dachten we van ja, die wil gaat vragen. Of die wil gaat zeggen. Misschien naar aanleiding van een van de opnames. Zit ze zo tegen ons? Ziet geen van de ANWB? Oh. Mevrouw? Heeft u echt autopech? Ja, ik heb echt pech. Ja, ik dacht echt dat jullie de ANWB waren. Nou, niet te geloven. We hebben al veel meegemaakt Maar dit nog niet, in het bestaan van dit programma. Dat iemand ons aanziet voor de ANWB. Ja, ik woon hier pas 4 jaar en kende jullie helemaal niet. Ik kom uit Amsterdam, maar woon 4 jaar in een pand waar jullie een keer eerder zijn geweest. In Onderscheid, daar woonde een beetje stillere, teruggetrokken meneer met een jeugdherberg. Dus dat had ik toevallig op YouTube ooit gezien toen ik nog in Amsterdam Oh, wacht eens even. woonde. Die groepsaccommodatie. Ja. Dat heb ik nu overgenomen. En ik ben er een yoga retreat begonnen. Dus pas later tot ik het autootje zag, ach, dat zijn die lui. Nou, toeval bestaat niet, want we zijn nog maar pas geleden, ik weet niet of een van de 2 collega's van vandaag er toen bij was. En toen vroegen we ons af, zou het nog steeds die groepsaccommodatie zijn? Nee, ik ben een yoga retreat begonnen. Ook voor yoga voor mensen uit het dorp. Geen klankschalen, stippen op de kop. Het is wervelkolom gerelateerd. Mensen met RSI en de rugklachten. En ja, dat is mijn passie. En na 35, 40 jaar Amsterdam hier neergestreken. Ik vind het geweldig. Wel geboren in Geleen. Ooit, maar niet, ouders niet. Dus ik kan alle plat verstaan. Maar ik ken het niet goed kallen. Oh, wat leuk. Maar dat je het toch nog probeert. Ja. Om het een beetje te kallen. Ja, het begint steeds weer los. Dus je ziet van de ene wereldstad, Geleen, naar de andere wereldstad, Amsterdam gegaan. Nou, Geleen was vroeger heel leuk toen ik er woonde, tot mijn 18e. Heb ik een hele leuke tijd gehad, van 1963 tot 82. Ja. Was het heel leuk. Je kende iedereen, met z'n allen in het zwembad, lekker carnaval vieren, Pinkpop natuurlijk. Hele leuke tijd gehad, maar ik zou er nu niet meer houden. Heeft u nog dingetjes bijgehouden toen u eenmaal wel vertrokken was naar Amsterdam? Nog eens een keertje terug voor de vastelovend of nog een keertje terug? Nee? Nee. Het was echt patsboom voorbij? Ja. Wow. Ja. En er bleef ook geen familie wonen? Alles is weg, alles is vertrokken. Ja, de oudjes natuurlijk, hè, de vaders en de moeders, maar op een gegeven moment is ook iedereen overleden. En nee, alles is naar Amsterdam. Maar alles komt ook wel weer een beetje terug hier naartoe. Ja, nou, ik merk het op allerlei plekken in onze provincie dat we erg in de picture staan als het gaat om mensen die rust zoeken. Het jachtige leven van de Randstad zijn gewend. Is dat dan ook een soort... Hoor, misschien is dit de ANWB. Oh ja. Gaat toch altijd even voor. Ja. Gaat het er weer af? Nee, dat is iets van glad. Nee, het is dus ook met de corona en met het milieu. Er zijn heel veel jonge mensen die op zoek gaan naar land. Om meer autarkisch en autonoom te wonen. Om grond wordt een luxe. Om een bijdrage te bieden. Hè? Dus dat proberen wij ook. Goeiedag! Die weten dat u de ANWB niet bent. Maar het is een schitterende plek Heel waar u nou mooi. zit. Hè? Heel dankbaar dat ik daar mag wonen. Hele grote tuin. Ja. Maar gaat u er even terugkomend op de yoga-retraite? Wervelkolom gerelateerd. Hoe combineer je dan dat met yoga? Noem eens een oefening bijvoorbeeld. Nou, de typische yoga-houdingen die je uit het vraag boekje... dit voor een vriend. Oké. De typische yoga-houdingen uit het boekje, die ken je wel en die doen wij ook. Maar de wervelkolom, hè? Jij staat bijvoorbeeld nu een beetje in je onderrug te hangen. Ja, dus heb je de rugklachten? Ja. Ja, dat zie ik meteen. Dus als je de bovenrug wat rechter houdt en je strekt je kin uit en dan ligt buikspieren aan, op je bekken staan. Nu werkt de zwaartekracht voor jou. Je kunt je voorstellen, als je alsmaar op je pc zit en zo, dan trekt de zwaartekracht steeds zwaarder aan je hoofd en mensen gaan krommer worden, ouder worden en die spieren worden stijf. Dit is heel kort door de bocht, hè? Dit is heel zwart-wit kort door de bocht wat we doen. Wij brengen die houding terug.
zodat die grote spieren kunnen ontspannen, dat je weer recht loopt. Ruimte in de longen, kracht in de buik. Gewoon een bewegingstherapie is het. Dit was een gratis consult? Dit was een gratis consult. Ik zou aan je dwarse buikspieren werken als ik jou was. Nogmaals, ik vraag dit voor een vriend. Je bent meteen de klos. Ja. Laten we allemaal wat aan, hè? Nee, dat staat er Nee, nog maar in. het is heel, Hij heeft ook... Het is heel tastbaar. Dus mensen die naar een les komen, hebben meteen na 1 les baat. Het is geen gezwam en visualiseren een roze wolk. Het is gewoon pang. Als mensen die ik als een fysiotherapeut werken aan je houding. Maar dan met een yoga, verstilling erin. want met het ademen dat was erbij. mijn volgende vraag. U geeft gedeeltelijk al het antwoord. Wat is dan het verschil met een fysiotherapeut? Dat is die Nou, een fysiotherapeut kijkt vaak naar 1 gebied. Wij kijken naar de hele wervelkolom. En dan komt die verstilling bij. Dus dit stukje van je hoofd, dat denken staat de hele dag aan. Dat is een babbelbox. Door je adem te volgen wordt dit stiller. En dan ga je eens in het lichaam voelen. Normaal voel je je lichaam, oh, mijn schouder zeurt, dan voel je hem. Maar er gaat natuurlijk een heel proces aan vooraf. Dus we brengen het bewustzijn terug naar dat voelende in het lichaam. En dat denken is even een tandje lager. Dus de dwarse buikspieren. Ja, nu Ja. we er toch zijn. Ja. Hoe train je die? Ik Ja, weet niet dat eens waar kan- ze zitten. Dit is veel te kort door de bocht. Dan Oh. moet je maar een keertje langskomen op de les. Kijk, is toch, uiteindelijk is het toch ook wel een beetje een zakenvrouw natuurlijk. Nou ja, ik ben met mijn auto bezig. Maar is dit voor u ook een soort van retraite? Hoe bedoel je? Nou ja, van Amsterdam hier naartoe gaan. Naar het Heuvelland. Een bewuste keuze om in het groen te zitten. Om een land te ontwikkelen, ja. Wat merkt u er zelf van? U zit nu 4 jaar hier. Wat heeft het voor u, wat heeft het u gebracht? Nou, de natuur, dat je naar buiten loopt, dat je meteen in de natuur staat. In Amsterdam moet je altijd met de auto of de fiets een heel eind gaan. Wil je in het natuurgebied zijn. Hier, bij wijze van spreken in je pyjama, je loopt naar buiten en je staat in het groen. Dus dat is heel bijzonder. Dus ik kende alleen een geranium op mijn balkon. En nu leer ik zoveel van de planten en de bomen, het onderhoud. En ja, dieren, fantastisch. Gaat u nou ook sessies doen straks, of misschien doet u dat al, buiten? Ja? Zeker. In de tuin? In de tuin, in de wei, tussen de schapen, onder de appelbomen. We maken onze eigen appelsap. En ik vind het een heel mooi experiment om te mogen doen hier. En steeds meer verbinding met de mensen uit het dorp en de buren. Dus schot in de roos. Even over het autootje, wat doet hij niet meer? Nou, volgens mij is het de startmotor. Maar normaal, ik heb wel oude auto's gereden. Dan hoorde je nog klik klik. Als het de accu is, dat is het niet. Goeiedag. Ja, ik zie ook, hè? Ik denk dat het de startmotor is. Doe ik mijn best voor. Maar ik bel net Beloofd is beloofd. de Peugeot-dealer waar die in onderhoud is in Maastricht, bel ik. En die zegt, ik zeg, mag ik hem dan komen brengen? Hij zegt, nou, we zitten voor 2 weken vol. Dus ik weet niet zo goed waar ik met de auto nu naartoe moet. Dus ik ga even googlen bij het Fremmen of zo, want ik wil hem toch gemaakt hebben. Maar dat klik-klik doet hij dus ook niet meer. Nee, Accu. accu toch? Ja? Door de kou. Nee, maar ik heb het in de zomer een keer gehad, toen was het warm. Toen had ik ook de ANWB gebeld en daarna, voordat ze kwamen, heb ik ze moeten afbellen, want hij deed het weer. En daarna geen last meer gehad. Gaan de lampjes nog aan als u het contact... Ja, nu we er toch zijn. Jongens, Volgens heb je mij... verstand van? Maar u heeft wel de bling-bling uitvoering zo te zien van dit. Let vooral op de... Kijk, Nee, dat doet het allemaal nog. ja, dit is een startmotor. Ik probeer het nog een keer. Rammelen aan de wagen. Nou, Doet helemaal niks. ik denk toch een accuprobleem. Ja? Want de accu heeft niet meer genoeg stroom om die startmotor rond te laten draaien. Dat zou het dan toch Ja, zijn? dat denk ik wel. dan... Maar dat zou ook goed nieuws kunnen Ja, betekenen. dan is het sneller, hè? Want een accu heeft... Oeh, busje komt zo. Oeh. Die open mijn auto, ja. Want die heeft hij eigenlijk altijd bij zich. Ja. Ja, dan wacht ik daar. Dus dat betekent dat u hier rijdend weer... Dat zou fantastisch zijn. Dat zou echt heel fijn zijn. Wat hadden ze gezegd qua wachttijd? Niks, want ze namen niet op. Ik moest het online doen. Ik kreeg een sms'je binnen een uur. Maar ik denk met dit weer dat ze heel druk zijn. Hoe lang staat u hier al?
Toen jullie, Oh, jeetje. toen jullie langskwamen hebben we gebeld. Ja. Oké. Ja. Ja, Nou ja, ik ga een koffietje nemen bij Tines, die is open en Ja. komt goed. En jullie waren, wat was jullie programma? Waar gingen jullie naar weg? Het programma heet Onderweg. Ja, maar voor vandaag, wat gingen jullie doen? Nou ja, wij hadden hier net koffie gedronken. En wij dachten, wij gaan weer op pad. En wij lopen hier naar buiten toe. En wij worden door u tot ANWB-man gebombardeerd. Ja, jammer dat jullie dit Eigenlijk zijn. best stoer, hè? Maar toch gezellig. Even een praatje, gaat de Trouwens, tijd sneller dit voorbij. consult was ook gratis. Ja, heel erg bedankt.